Even een beeld van de camping. Zo'n aardig campingje hier. We zijn nu spullen aan het pakken. Gisteren alleen vervelend nieuws dat de boot niet meer gaat van Christiansand naar Emden. De ferrymaatschappij is waarschijnlijk failliet. Even uitstel van betaling en de boten die varen niet meer. Dus moeten we waarschijnlijk met de trein vanuit Hirthals verder naar huis. Maar dat zien we dan wel weer. We fietsen vandaag over de rustige 550 noordwaarts langs het Surfjord. Links van de weg het Nationaal Park Volcovonna met de gelijknamige gletsjer, waarvan de Boer-Brain-gletsjer, waar we de vorige dag hebben gewandeld, een zijtak van is. Kilometer of 10 naar Utrecht. Half uurtje fietsen. Overal appelboomgaarden. Langs het fjord. Appels. Een rustige weg, de 550. Nagenoeg vlak. Het Surfjord mondt uit in het Hardangerfjord en bij Utne nemen we de ferry naar Kvandal. De overtocht is weer gratis. Fietsen van Kvandal naar Vos. Bij de ferry. Nog 35 kilometer naar Vos. Hier pakken we een fietspad naar Vos. Een fietspad over een oude spoorlijn. Vanuit Grandvik. Dit is het fietspad. Lekker rustig. Nauwelijks stijgingen. Geen verkeer meer. Even was het een smallere weg, druk autoverkeer. En nu hebben we alles, de hele weg voor onszelf.
Na Vos vermijden we de drukke E16 via de 5319, die aan de oostkant van het Le Nevatnet als een achtbaan steil op en af gaat. Bij de Twinde Vossen waterval moeten we weer een stuk over de drukke E16. In Mirkdalen treffen we een lege camping aan die gelukkig open is. De voorzieningen zijn prima en ook de prijs is met 200 kronen goedkoop voor Noorse begrippen. Dit is een natte koude ochtend op de Mirkdalen camping. Vochtig door het condens. Het is vrij helder vannacht geweest, dus zwaar fris. En dan gaan we zo weer beginnen aan een klim. De bergen in. Even op de iPhone laten zien. De route gaat naar het noorden. Bergen in. Klimmetje van 1000 meter. En dan weer afdalen naar het Sonjefjord. En dan pakken we daar een bij Vangsnes pakken we een ferry. En dan zo richting Sonjdaal, als we dat halen vandaag. Omhoog. Zeker 7 haarslotbochten. Een mooie waterval. Prachtige klim.
fout raken. Sanjedaal. We fietsen over een fietspad langs de tunnel. We gaan door deze berg heen. We fietsen langs de fjord. Rustig zonder verkeer. Sanjedaal. De camping ligt op het pad. Dus gaan we boodschappen doen. Dit is de camping in Sanjedaal, Leidig Sanjedaal. Een toiletgebouw, camping met allemaal terrassen. Vooral voor campers, denk ik. Weinig tentenvelden. In de volgende aflevering trekken we weer de bergen in en fietsen naar Œuvre Ordal.